Ashley, vervelende avond, verloren van ADO Den Haag vrouwen. Als je die eerste 10 minuten kijkt, dan had dat niet gemoeten. Nee, ik denk dat als je in totaal naar de eerste helft kijkt, hebben wij gewoon overwicht over de wedstrijd en eigenlijk gewoon controle. En dan zie je in de tweede helft eigenlijk een hele andere wedstrijd en ja, zwaar onnodig. Eerste 10 minuten prima, toch? Ja, supergoed. We komen heel snel op 0-1. Bouwen uit naar 0-2. En dan, ja, dan denk ik dat je er helemaal overheen knalt. Maar ja, niets is minder waar. Je krijgt gewoon drie terug om je oren en verliest hier gewoon dure punten. Afgetroefd op? Ja, afgetroefd op denk ik. Ik wil niet niemand ten nadele, maar ik denk al puur op inzet en energie. Je merkt dat wij in de eerste helft voetballend gewoon beter zijn. Echt kansen creëren, controle hebben. En dat in de tweede helft gewoon totaal verdwenen is, onnodig. En ik denk dat het puur aan inzet ligt, ja. Terwijl je weet dat je tegen sommige ploegen, vooral ADO, hè, karakterploeg, knokploeg, echt de mouw moet opstropen. Ja, dat sowieso, dat moeten we tegen iedereen. Maar ik denk dat we onbewust een beetje achterover zijn gaan hangen. Een beetje gedacht hebben van, het komt wel goed of op die manier. Ja, en dat kan je jezelf gewoon niet permitteren. Zeker niet tegen een club als ADO, ploeg als ADO, die gewoon 90 minuten lang wel gaan. We hebben het ook al kort even in de kleedkamer besproken, maar je mag het niet als excuus gebruiken. Maar we liepen gewoon echt op onze laatste tenen. En nogmaals, geen excuus, gewoon een constatering en daar moeten we iets mee doen. Maar ik denk dat het voor iedereen meer dan welkom is dat we nu even 2 weken rust hebben, ja. 8 punten achter, 9 zelfs. Ja, ik weet niet precies, maar dat is een hoop. Iedereen weet dat het na de winterstop natuurlijk gehalveerd wordt in die zin. En dat alles nog open ligt en we zijn zeker niet... dus zeker niet geloof minder in dingen. We moeten alleen, als we 2 weken rust hebben gehad, gewoon weer aan de bak. En samen gaan doen. En je zag dat het in de tweede helft deze wedstrijd gewoon 180 graden is gedraaid in de tweede helft. Echt zwaar onnodig.